De Bibeltekst voor deze lektion is 2 Könige, Kapital 6, Vers 1 durch 33. De Bibel zegt in Kolosser Kapitel 3, Vers 17 zo steht, en alles wat je zeggen en doen, doet in onze Herrn Jezus zijn namen. Durch hem dankt Gott unseren Vater. Viele von uns, wann wir auch all Christen sind, denken nicht daran, dass Gott besorgt ist über uns en ons allgemeine tägliche Leben, en dingen wat we worden kleine dingen nennen. En dit vandaagse programma, waar we zijn, waar God zich bewezen heeft en dem dat hij een jongen man had, zijn eigen te vinden, wils am de losging vom steel en am water in den val. We waren nog zijn, waar God zich bewezen heeft am groten, wils de armee zijn volk am ring had zum Krieg. Ik lade je nu verder aan om dit programma te horen, om te zijn dat God ook ons helpt en beschützt, of dat am kleinen is oder am groten. Herr, ik dank je verder voor die Bibel, en bid dat u dien woord mocht rikelijk zegenen. Amen. Hier is prediker Elmer Reimer met het programma Derch de Bibel. We zijn nu in dat 6e kapitel in 2 Könige. En hier is meer van Elisa zijn ervaringen. Elisa weer een stille man, maar hij en Elia weer beide God zijn mannen ter rechte tijd. Elisa deed meerdere bijzondere wondertekens, en dit is ook nog een zoon. 2 Könige, dat 6e kapitel, de eerste vers. En de profeten zeiden tot Elisa, zie nu, de stad waar we wonen is te klein voor ons. Dat geeft ons een beeld van hoe hoog beroemd des Elisa weer. Hij weer die schoolleraar en de school voor profeten, en meer jonge mannen komen door naar school te gaan. En daar weer niet genoeg room voor aan alle. Dat is nu ook een beetje zo. Dat is niet zoveel hoe goed de school is, als wat van de leraars ze hebben. Maar deze moesten nu meer room hebben. 2e vers. Bitte laat ons naar Jordan gaan en halen vandaar jeder ene een baltje, en laat ons daar wat bouwen, dat we daar wonen kunnen. En hij zei, goed. Ja, de studenten bouwden er een school. Dat wordt wat zeer vreemd zijn te deze tijd. Dat schijnt zo dat nu moet de studenten alles gegeven worden aan de school te krijgen. En wanneer dat niet passend is, dan zijn ze jegen aan. Maar deze studenten willen arbeiden, en Elisa deed aan moed spreken. 3e vers, en ene zei, bitte, laat je dat je vallen met die met te gaan. En hij antwoordde en zei, ja, ik wil gaan. Maar je valt dit zeggen, dat is een beeld van wat van man des Elisa weer. En bewijst dat hoe de studenten aan leichten. We willen jaren leraar met hebben. 4e vers. En zo ging hij met aan met. En als ze bij in Jordan kwamen, snijden ze door halt door. En nu wordt door wat passeren, dat hem gewöhnlich niet wordt wat bijzonder zijn, maar dit weer wat bijzonder, wijn, je weet het. 5e vers. Nu passeert dat als een boom door snijdt, dat ex Isa loskwam en am water in een val. En hij schreef en zei, ach, mijn Herr, dan dat weer je lied. Hier is wat dat zeer interessant is. Dat bewijst hoe God zich interesseren deed, voor dat en ons dag voor dag leven, dat we verkleinet aanzien. Zoals Paulus to de Philippen zei, doet wij in alles beden. En hij meende dat niets zal uitgelaten worden. Een ex-Isa verleren wordt vielleicht wat kleiner zijn voor eenje mensen, maar voor dit arme student, weer dat wat zeer groot het. Want zo nu passeren wordt, dan wordt een emmerhaan bloos naar stoel gaan en een nieuwe chepen, en een wordt dan sogar nog een schedematte wat van Isa een wil chepen, dus door verschillende worden zijn. Maar dan wordt zo'n niet zo eenvoudig te krijgen. En wanneer de weten was hoe slim zo'n weer, dan gaan we 1 Samuel 13, 22, waar ik lees, nu passeert dat während den Krieg, dat dan niet schwert oder spies weer, mag een van die mensen, die met Saul en Jonathan wären, buiten met Saul zelfs en zijn zin Jonathan. 2 schwerte van een ganze armee.
Dat geeft ons een idee van hoe weinig van zo wat gereedschap door te vinden weer en die door. Dan kan het zien hoe wichtig dat weer, wanneer een eiks is am water en aan val. En bovenaan, dat we niet zien dat hij had het gelied. Ik heb manchmal gelezen hoe bibelleraars diesem jonge man gekritiseerd had, wie hij sloot met zich weer, en ook dat hij dat gelied had. Maar wanneer dat zo weer gewas, waarom deed Elisa hem dan niet schellen? Elisa zei niets te hem van beter oppassen, meer is zo dat hij zeer oppassen deed. En mijn hand wordt door zijn gevoel gewast, dat een eiks Isa loskomen kan. En dat passiert vaak genoeg, dat God zo goor wordt en dat je zaad en nen leed van zo wordt. 5 Mose 19, 4 en 5. En dit is de zaak met einem die wem doodmaakt, waar hij hand ranen kan, zodat hem niet wordt doodgemaakt worden. Want wer zijn nober doodmaakt, ohne dat hij dat wist, aber wem hij niet gehoord had, ver de tijd, zoals wanneer einer met zijn nober om woord jet halt te hakken, en wanneer hij heeft met de ax een boom door te snijden, en dat Isa van steel loskomt, en op zijn nober valt, zodat hij storft, dan kan hij nog een van de steden uitretsen en om leven blijven. God heeft dat je zaad, wils dat zijn volken passiert. Des man hier van de profeten zins, wie behutzaam als mij zo, wils hij zo stond, dat wanneer dat Isa loskomen wordt, dan wordt dat niet weer trafen leven en water vallen. Volken wordt ook schuld gegeven, dat hij de ax gelied had. Meer zo dit is licht te zien, hoe dat weer. Hij weer een arme bibelschoolstudent. En hij had niet geld naar ax te chepen. Hij moest eind leren. Meer zo dem zal niet gekritiseerd worden. Ik heb even een vraag. Wer lied diesem jonge man naar ax, waar dat Isa niet goed vast weer? Dat is de man met dem ik wil reden willen. Meer zo dat is een beetje zoals van mensen nu gebruikte kleden te de missionaren geven, en denken dat ze God dan met dienen. Ik geloof wel echt dat deze jonge man zeer bedreigd weer, wil ze niet wat kennen een ax chepen, zodat die wordt een ax ha, die aan den geleid houden. Hij wordt aan dat moeten weten laten, en hij wist niet wat hij zeggen zal. En zij nu ook, hoe bezorgd Elisa is over die zaak. Zaast de vers. En de goddesman zei, nu hoe valt dat in aan? En hij wees aan die stad. En hij snijdt een stok af, en smeet dat door aan, en dat Isa zwam naar boven. Nu eerst, waarom vroeg Elisa die vraag, wanneer hij een profeet weer? Had hij niet zult weten hoe dat Isa weer, wanneer hij een werkelijke profeet weer? Nou, maar is dat hij vielleicht wist. En hij vroeg die vraag om dem jonge man uit te proeven. De jonge man weer een profetenstudent. En daar gaat zijn juist moest dem uitgeproefd worden. Zij ook dat des jonge man ganz krijgt wist hoe dat Isa een aangevallen weer. Zij niet dat de jonge man sloot met zich weer. Maar Elisa deed dat niet bloos als een proef voor dem jonge man. God zijn juist wist dat nu tot deze tijd worden door zo'n zinnen die niet aan wondertekens geloven willen, en die worden zeggen, nou ja, zeg maar dat wordt te klaar weer, en dat weer te zijn waar dat ax Isa lag. Maar Elisa zijn vrouw bewijst dan ook dat wordt niet klaar weer. En wanneer du irgend wat weten wirst van dem Jordan River, dan wirst du weten dat die niet klaar is. En leest en hiert allerhand verreed van wat voor fijne river dat is. Maar ik zei die dat dat een mooie river is. En wils dat wordt niet klaar weer, zei Elisa, waar valt dat aan? De jonge man wist krijgt hoe dat weer. Maar hij kon dat niet uitnemen, wils hij dat niet zijn kon. En als Elisa den stok door aan smijt, kwam dat Isa naar hecht. Dit weer een wonderteken, geen vraag over dat. En mij is zo, dat je het niet bloos groot zo ontzien te steten. Dit is een wonderteken, vielleicht niet zo besonders als om Himmel te voeren en een windkriezel, maar een eenvoudig wonderteken, Isa der zwamen, zeg maar. Dat is niet zo als de natuurlijke weltgezaadse zijn. Ik weet dat grote schepen die van Isa gemaakt zijn,
doen nu op een water aanvoeren. En dat is niet een wonderteken. Aber vriend, een ijzer zwamen maken, dat is een wonderteken. Wanneer dat niet leeft, dan proef dat eenmaal. Aber dat is Elisa zijn moed. Eenvoudig en onveel wat te zeggen. Een ijzer, dat lag door op een bodem en den madje Jordan River, en dat wordt naar hecht gebracht, zum leven gebracht, wanneer ik dat zo zeggen kan. Teruggegeven naar dem eigendemer, terug op een steel vastgemaakt, en dat is wat de bruikbaar. En einem zin is dat een groter wonderteken als de andere, wils door een bijzondere geestelijke lektion is voor ons. Mensen im gewöhnlich zijn zo als dat ijzer. Die zijn vom steel losgekomen. Die is gevallen. Hij is ganz en korbees. En zo deed Elisa een stok dolsnieden, en hij smet dat in de dodeswaters aan. De stok is een beeld van Jezus in kriets. Ans Herr Jezus kwam rauf naar dat kriets, en hij ging rauf in de dodeswaters aan voor ons, voor die en voor mij. 1 Petrus 2, 24. Hij neemt onze zend op zichzelf en zijn in het lief, en droeg die op een kriets, zodat wij de zend storven en in de gerechtigheid leven kunnen. Door zijn wonden zijn wij geheeld worden. Wie mensen kunnen nu van de dodes en gerechtworders uitgebracht worden, durch Jezus Christus. Wie kunnen terug op den steel van God zijn plannen zweig vastgemaakt worden, en kunnen een poort zijn van God zijn programma. Paulus zei dat hij kan alles doen door Jezus Christus, die hem kracht geeft. Hij zei ook dat hij eenerlei deed, en dat weer, dat hij dat vergeten deed, dat hingen aan weer en zijn leven, en streng zich aan dat te krijgen wat ver aan weer, en zat daarop los om ziel te komen, de beloning te gewinnen, waartoe God am hemel aan beroepen had. Dat is niet nodig dat een mens nu door dit leven gaan zal, ohne een ziel im leven te hebben. Geen ziel im leven te hebben maakt mensen zeer miserabel. En dan zeggen ze dat het leven niet waard is om leven te blijven. Nou ja, dat leven is ook niet waard om leven te blijven, wanneer dat ijzer door in je en griezen met het water ligt. Dat is niet wat waard, wat Jezus Christus dat een hecht heeft, door zijn kriets, zijn dood, voor die en voor mij, en dan streek naar zijn plannen zweig brengt. Dan neemt dat leven wat er waard aan. O, wie ons nu dem Herr God fehlt. Dat grootste wonder nu is niet naar de maan te vliegen, of naar de sterren te vliegen. Dat is niet eenmaal naar hemel te voeren en een vierborgen. Leven is het dat wij kennen als zinder. Je raad zijn in Jezus Christus. Dat is dat grootste wonderteken dat te vingen is. Van dat draak en blad in deze wereld vrijgemaakt te worden, en in dem Herr zo'n leven te hebben dat aan je valt, en dat ons vrede en vrijheid brengt. Freude, die in
7e vers. En hij zei, neem dat nodi. En hij strekt zijn hand uit en hoeft dat op. Alles wat er veelt, is dat du die uitstrekken dest om geloven en die radung nemen. Dan dat is alles reed gemaakt voor die. Jezus stond van dood op, dat hij die in de hecht hebben kon. Alles wat du doen brukst, is die gelovens hand uit te strijken en aan vertrouwen. Nu reed dat waarde van terug tussen Israël en Syrië, achter het 11e vers. En de Syriën tjenig deed waarde tegen Israël kriegen, en neem rood met zijn dingen en zeid, mijn lager wordt op zo'n en zo'n steed zijn. En de gottesman schickt woord naar dem Israël tjenig en zeid, pas op dat u niet bij zo'n en zo'n steed voorbij gest, dan daar is de Syriën armee gelagerd. En de Israël tjenig schickt naar de steed, van woont de gottesman gewoond had, en deed zich zelfs meermaal raden. Daarom weer dem Syriën tjenig zijn hart zeer getroubled werden door. En hij roept zijn dienaar en zeid te aan, wil je mij niet aanwijzen wer van ons voor dem Israël tjenig is? De Syriën tjenig weer zeer in twee, dus wanneer hij wat plannen deed, dan schijnt wist de Israël tjenig dort. Hij dacht zo dat dag zeggen moest wer mank zijn dienaar zijn, die dem Israël tjenig dort dan weiterleid. Hij roept zijn dienaar taub en proeft uit te vinden wer dat kan zijn. Maar daar weer werkelijk tjener. Die waren alle trouw te hem. 12e vers. En een van zijn dienaar zei te hem, tjener, mijn Herr, o tjenig, aber Elisa, de profeet in Israël, zegt dem Israël tjenig, dat wat du sogar in die sloopstoel zegt. De Elisa wist alles wat de Syriën tjenig hem geheime zeid, sogar in zijn sloopstoel. De Herr leed hem dat alles weten. En dan dacht de Syriën tjenig zo dat de enige weg dort aan sie te riemen, wordt zijn dem Elisa aan te brengen. Hij schickt eerst spionen uit om uit te vangen krijgt waar Elisa weer, en ze vangen hem in Dothan. Dothan is ongeveer 90 kilometer noorden van Jeruzalem. Dat weer een stad waar door goede weid weer en goede barms, en daar weer veel herd schoop. Dit weer schijnt waar Elisa dan woont. Als de Syriën tjenig uitvangt waar Elisa weer, schickt hij zijn armee doorheen en staalt zijn armee rondom de stad. 's morgens jet hij daarna uit, vielleicht water te holen of wat immer, en checkt zich ram en ziet dat Dothan aangesloten is van de Syriën armee. Nu is hem angst. Hij tegen jeft Elisa den bericht en vraagt Elisa wat ze nu doen zullen. Dat laat niet goed. Wat kunnen ze doen en zo'n toeval? Aber Elisa zegt, 16e vers, en hij zei, angst die niet, dan die met ons zijn meer als die met aan zijn. Jo, en dat schijnt als meest niet meelig. Bis daar is de ganze Syriën schor soldaten rondom de stad, en Elisa weer zeer alleen met zijn dienaar, en de dienaar angstig nu meest dood. Maar dan deed Elisa beden. En zijn gebed is interessant. 17e vers. En Elisa bed en zeid, O Herr God, ik vraag die, maak zijn ogen op dat hij zijn kan. En de Herr God maakt dem jonge man zijn ogen op en hij zag en zei, de borg weer vol peerd en krijgswagens van 4, rondom Elisa. Nu is dan de vraag, is dit zo als God immer met zijn ene handelen deed? Volken doen het Christen vertalen, wo de Herr aan en bijzondere weg geraad heeft, met grote wondertekens en wo de Herr aan geleid heeft. Toe volken is dat wiet overdreven, die willen haar door andere zielen aan en eer houden, dat ze zo geestelijk zijn, dat ze zo'n ervaringen hebben. Maar veel andere Christen zijn dan verlegen, wil zij hebben niet zo'n ervaringen, en denken dan dat er wat zeer aanrecht is met geestelijk het leven. Vriend, we willen een beetje teruggaan naar Dothan. Mij is de antwoord is door bij Dothan. Dothan is bloos 2-maal erwähnt in de schrift, en ik leef dat is zo voor een bijzondere zweig. Een jonge man komt naar Dothan. Hij is maar 17 jaar oud,
En je voor een grote ändernis passiert door voor dem jonge man. Endlich jet hij door zoals een tier en een val ernannt. En mij is zo, ik zal am warnen, go aber bloos nicht no dotan. Aber da würde dann vielleicht andere zinnen die zeggen worden, oh, du brukst am nicht warnen, de Herr wordt am beschützen. Am wordt nichts Schlimmes passieren door en dotan. Hij wordt bald terug toezinnen. De Herr wordt am raden. Willst da zijn je pier en krijgswagens van 4. En am wordt je raad worden. Aber wer is hij? Hij is Jozef, vriend. Zijn breder doen jegen am plannen. Ze willen am morden. Aber am een stoot zegt een van die breder dat zij am leven zullen verkopen als een skloof. Een vriend. En die dag, weer zo'n skloverie manchmal ooier als den dood. Aber wat passiert met deze jonge man Jozef, 17 jaar oud? En hij is God zijn man, behoud. En waar zijn nu die 4 krijgswagens? Aber willst du die nicht zijn kannst, meint dan niet dat die niet door zijn. Die zijn door. Meer zo, ik kan meer zijn, van hoe God met dem jonge man Jozef zijn plan durchführt, als ik hier zijn kan met Elisa, die zo'n wondertekens deed. En doch, God liet zich niet van Jozef zijn, en deed niet van hem een wonderteken door bij dood aan. Aber ik kan zien hoe God dat brukt aan Jozef zijn leven, en Jozef zei dat ook zelfs aan zijn latere jaren. Hij kon zijn breder zeggen, die dachten mij bezig aan te doen, aber God meent dat voor goeds. Bloos willst du nicht pierden wagens van 4 te zijn, oder besondere wondertekens, meint nicht dat God door nicht bij is, vriend. Denk die dat no. Laat hem leiden. Hij wordt zijn zweig uitarbeiden. Hier bij dotan weer 4 wagens, aber die worden aan een andere weg gebruikt worden. 18e vers. En als ze raufkomen no aan, bid Elisa tot dem Herr God en zei, slo dit volk bitte met blindheid. En hij sloeg den met blindheid, zoals Elisa zei. Dit weer dan de Syriën armee. En nu deed Elisa wat zeer bijzonder. Hij leid den alle naar Samaria. En zei te aan dat hij aan door hand leiden wordt waar Elisa weer. En als ze door alle bij Samaria weer, overgeeft hij de armee aan den Israël kjennichs. De kjennichs wil den alle doodmaken. Aber Elisa zei, nee, doe dat niet. Jef aan eten, en dan schek aan huis. De macht en de leeftoligheid, dat de Herr God aan bewezen had, weer te veel voor dem Syriën kjennichs, en hij geeft op met zijn krieg tegen Israël. Aber later deed de kjennichs benhaderd worden, tegen Samaria kriegen. 24 en 25 vers. Nu passiert dat noordem, dat benhaderd de Syriën kjennichs zijn armee toepzamelt, en jenk en lagert zich tegen Samaria. En daar weer een grote hongersnood in Samaria. En check, ze lagerde zich door jegen, wat een ezelskap verkauft wordt, voor 80 bieter zelva. En 1/4 van duvenmest, voor 5 bieter zelva. Dat deed dan weer zei dat deze goa ihre eigen tjenje abhouden. Dat weer een schrakelijke tijd. De kjennichs in Samaria schijnt dachten dat Elisa de schuld had daarvoor. 31 vers. Dan zei hij, mocht de Herr God zo te mij doen en mij, want dem schaffer zijn Elisa zijn kap, wordt op aanblijven vandaag. Hij heeft vielleicht zo gedacht, dat het aan Elisa zijn macht weer eten te verzorgen, en wil hij dat niet deed, wordt hij hem nu aanbrengen. Ik heb vandaag niet tijd, door wieder aan aan te gaan, aber we worden dat nächste Mal in dat 7e kapitel zijn, wat passiert, wils bijna 1 dag weer door zeer veel eten te hebben. En dit is nog een van de zeer interessante ervaringen en Elisa zijn leven. Also meer dat nächste Mal, wat dan, Gottes zegen, mijn vriend.
Jesus weet versprach exie, doch dürft uns sich selbst, en Gebet kennt nur die, hebt die auf von dir am best. Hey, hat Gott nie fehlt, hey, dein kleine Schuld. Jesus starb und litt für mich, merkt nie von Sünden